maar. Hé, Uniek. Je bent naar binnen. Rijsing. Richtje. Rijntje. Reina. Kom, Sjerkje. Sanne. Rensie, Janko en Pieter. Rechtsje. Doe maar even dit. Nee, je blijven. Nee. Kom. Nee, Uniek. Doe, Uniek. Je blijven. Hey. Nee, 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 nee. Sjerkje. Sanne. Rijsie. Er is nog wel Lou. Goed zo, Rijntje. En Reina. Oh. Nou, doe maar. Kom maar, Uniek. Kom. Kom, Uniek. Kom maar, ga er maar uit. Glasvezel. En glasvezel is super snel internet. En ik wil dat tussen ik graag hebben. Maar omdat ik op een dik woon waar maar 2 mensen wonen, vies het te duur en was het net online. Dus ik heb super langzaam internet. En dat is net leuk. Dus dat moet ik even met de wereld delen. Dat ik boos ben dat ik het net krijg. Wist je wat boos? Nee, ik ben. Nou. Nee. Ja, soms. Die net nog naar luistert. Dus, nou ben ik boos omdat ze net nog naar luistert. Dan ben je maar de sweep beginnen. Ja, dat is Wat is nood dan? Nou, ik heb een beetje te zuur om eren. Mijn kind wordt te zwier, Tije. Die is nou wel eens op 30 kilo, denk ik. Maar ik heb wel wel rennen, dat scheelt. Maar ik denk dat ik nou even mijn eren wat minder belast, of net in rieden. Dan is het toch constant bezig. Maar ik ga even logeren. En ik denk dat het ik was helemaal goed is. Afwisseling van Rijntje. Ja, heel goed. Nee, ik heb vroeger op een stal werken, dan wie dit niet werkt. Ik deed de hele dag, gewoon 8 uur per dag. En per je lijn. Dus nou doe ik het al per je net. Zo doen we dat. Het verleers denk ik net. Nee, ik lees het net. Maar het is net een excuus zijn, denk ik.
kind ik nog steeds, dat ik nog gewoon naar één. Je hoeft eigenlijk net hier zo'n touw. Nee. En dan is het. Staat. En dan is het. Hallo. Hallo. Ben ik al een keertje net. Maar is dan bij je bed, of niet? Wat doe je dan niet van, hè? Wanneer? Nou, ik eerst haar fut rennen, maar wat moest dan eigenlijk wel en net waan? Dat is een goede vraag. Hoe kun je dat goed zetten? Zo, als ik voor haar ben en ik ga hier en ik iets achter me jongen. En als ik voor dus hier en ik ga iets achter me jongen. Dat is echt als ik voor haar ben. Ja? Ik iets achter me jongen. Maar als ik nou daar en ik ga rennen, dan duw ik haar fut, zeg maar. Want ze moet van die oude rennen. Dus dan rent ze fut. Zo makkelijk is het. Maar wat is dan wel een gevaar met jonge hinders? Nou, als je het verkeerde richting ziet, ik dat stap doet, dan gaat ze de verkeerde kant op. Hoe is dat? Ja, maar als het dus naar de kont wat daarin is. Oh, zo. Nee, dat is een keer schoppen. Dat is altijd voorzichtig. Dus daarom broeken we gewoon weer sweepen om een beetje voor te stekken. Ja, de sweep is eigenlijk het verlengde van je ego. Dan kijk ik wel even snel in. Dat is net om uit te slaan. Rijntje vindt de sweep al een beetje spannend. Dus nou is ze vol alerte. Oh. Dus daarom hoor ik hem hier, dan shut ze me eigenlijk net. Maar als ik dit doe, dan is het het verlengde van je eren. Dus het is een duwende hulp. Hallo. Hallo. En wat is het nou? Nou, ik ga nou de single even strakker dienen. Zodat hij goed vast zit. Nou dan de touwtjes vast. Ja, en een Fries heeft vaak een hele hege houding. Dus dan zetten we ze altijd leeg bij, dat ze dan leeg nemen. Dus dan broek ik die of zelfs deze. Ik doe nou even deze op het begin. Dat is maar pick-up touw. Ja, lekker simpel heb ik dat ooit eens opgelost. En dan doe ik het nog steeds. Het touwtje doe ik in deze, als hij vanuit de boetenkant komt, doe ik hem van boeten naar binnen, omdat hij hier straks uitkomt. Want, ik zal even stellen, als ik hem van binnen naar buiten zoek dan zit er haast een knoop in. Zo. Is dat duidelijk? Ja. Dus samen het. Van buiten naar binnen. En dat is gewoon één touw. En dan gaat je zo doorheen, hè? Zo. Ja, het kan hoe de reg scoren, dat scoort je gewoon. Zo. Knoopje is midden. En dan gaat hij daarheen, hè? Dus één touw. Zo. Dus deze ik van buiten naar binnen.
En als ik ze dan dus bij elkaar pak, ben ze lekker lang. En dan heb ik hier een keer verstopt. Die zit om de singel. Aan een dingetje. En dan nog even zo. Dus hier erin. En dan dacht ik hem zo strak dat hij hollen op de Loodlijn. ongeveer. En dan moest eigenlijk een beetje met zo'n knoop doen. Ja, dus als ik hier omhoek, dan liet hij gelijk los. Paniek Zeg het is. even voor dan. Dus nou is hij los. Goed zo. Dus dat dacht ik zo er doorheen. Super simpel. Het heeft nooit Hermans gevonden. The Queen Unique bracelet. I love it. Sorry Rijntje, dit is net vandaag. Dus er staat nou iets voor de loodlijn, dus we moeten even zien hoe ze nou... En wat is die doel daar precies maar? Want wat is die loodlijn? Om dat nog Nou, even dat, te verduidelijken voor de kijkers. Oké, dat is wel... Duurt het Ja. wat langer, maar... Nou, als ze zo staan, dan zit hier een spier. Shit, dit is echt een... Niet met fut. En gaan met de komen. Ja, bij Rijntje, dus als ze nou naar onder komt, dan is juist die spier hier heel mooi. Ja, en hier komt hij al. En bij een soort hinders, lijkt. Blijft die spier hier te volgen. En terug zo op die manier te trainen. Hier zijn die spierbroeken, deze spieren. Ze zetten hun benen beter onder omdat ze hun rechbroeken en ze broeken hun buikspieren. Die gaan dan omheen, hoe moet dat zijn? Zie je? Dan valt ze op. En dat is de manier, zo met de hinder weer in. Nou, dat traint ze. Duidelijk. Ja. Oh, hè, wat leert. Stappen. Zeg ik nog hem eerst even zo. Ze rent nou naar achteren en ze gaat gelijk van rouw. Rijden. En wat gebeurt er dan nou met het touwtje? Als ze dus een beetje te heeg komt. Ja, dan krijg je dus een beetje druk op haar hoelen. Dan ze hoort maar de teugel misschien of zo dan. En dan met zo'n hol zijn goed dan. Maar ik kies nou eigenlijk wat te los. Want het is belangrijk dat ze nog verbinding om haar beeld heeft. En dat neem ik dan wat los. Dus ik geef het zo even wat strakker. Want dan heb ik de teugels net los in je te klappen. Dan krijg je constant zo druk in voeren. Ja, als je nou redelijk voorhoudt, dan stopt. Eigenlijk stopt. Goed zo rijden. Goed. Ja, zo. Oh. Nou, ik zie dan nog iets wat ik net nog wel tevreden ben. Dat als ik de voer ga maken, dan dat zijn rollen wat omheen. En daar heb ik werkjes voor. Kijk, ik zie wel even alle mensen dat ik stop. Nou, dat is best knap als het net zo vaak doet. Ja, we zijn gewoon dit nog. Dat is best mooi. Zo'n chillijn dat ik er even zag best.
heel veel verschillende manieren, maar ik doe het vaak zo. En die doos van boeten naar binnen. Ja, hetzelfde idee. Het logisch terug het wit in, zeg maar. Dat wil ik dus jij? Voor de mensen die denken dat zielig is. Hey, maar de oprolling van het touw, Yvonne. Dat is een hele goeie. Oormoment. Nou ja, maar ik draai het even om en dan is het zien. Dit ken natuurlijk eigenlijk net maar hele jonge hinders. Ja, het wat we net kennen, maar Huh? Dat die last hier? deze Nee, is ik al, zal het even zien liggen. deze is al well trained. Deze is wel trained. Couple of years. Als ze nou fut rent, of jonge hinders fut racen, dan was dit net in de knoop hè. Dus ik rol het altijd zo op. Zo. Dus deze lus, die wordt best lang. Deze wordt krijgt wat kwatter. Dus doe het zien. Die krijgt weer wat kwatter. En dan nog ik stiekem, deze even wat te lang. Oh. Dus als ze nou fut zo rennen, dan zit mijn hand vast. Dus zou die hand breken. Wie dat te zien? Ja, nou dan bloedt er niks over van die vingertjes. Nee, dan komt er echt kracht op. Dus er zit nou gewoon een knoop in. Dus, elke lus ietsje kwatter. Zal ik haar fut erin letten? Dat is het dan niet. Ja? Zat probeer je. Als ze nou giet, omdat ik ervoor sta. Nee. Shit, dan lees ik hem gewoon los en dan. Ploep. Ploep. Zo simpel is het. Nou, dan is eindelijk is die nog beter hoor, maar zo lang heb ik ze meestal niet. Dus. Maar, dat is ook wel een goeie. Als ik haar de andere kant op lanceer, heb ik de lus in mijn linkerhand. Dan nog ik hem krijg door zo. Maar dan ben ik een heel soort meisje, die lanceert op deze manier. Die hebben de lanceerlijn altijd links bij je, maar die houden hem dan zaak. Dus dan moest hem krijgt weer oorzaak. Ik denk dat ik doe. Stiekem. Nou is dat zo een is het. manier, maar ik heb het mezelf ongeleerd dat ik het op die manier doe. En ik werd er altijd best wel dronken van. Heeft daar ook een tip voor? Ja, nooit hindersjen. Net nooit omgeving, gewoon nooit hindersjen. En wennen. Net vol drinken. Net vol soepen. Nee, maar het is wat ik zei, ik heb periode lang heb ik dit niet en ik doe de hele dag, dus ik ben. Ja. Rap. Nou, een sweeper pakken. Hallo. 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 Hey. Oei. Goed, zo rijntje. Hop. Oh. Super braaf. Goed zo. Dit vind ik een goed teken, een teken van ontspanning. Goed zo. Nou, ik heb echt nog steeds alleen nog maar dit in mijn hoorn. Dat vind ik echt wel heel belangrijk om. Meer druk heb ik net. Dat is even van Jim. Ja. In slow motion. Dat heb ik wel eens wat nodig, want Giet was wat snel een beetje van hem. Ken ik- Afzeren. Bliksem. Aanwezig. Zo hè. Nou, hier is dat. En die was. Logisch. Boven het touwtje onder. Oh. Ah.
Ik denk dat dit een hele mooie instructievideo is hiervan. Ja. Oh, dat is ik nog een goeie. Ze komen weg rugzak. Dus dan is het rollen deze kant op. Dus die touwtjes komen dan ik deze kant op. En nou ging ik die kant op marcheren, dus dan hol ik in die kant en als juist dit touwtje ging het nou los. Dus dan kies even helemaal schowen. Dus ik vast even goed schoon. Nou, dit is echt heel mooi los. Lekker los van het lichaam. Just die spieren helemaal vol erin zitten maar. Teken van ontspanning. Ik hier wel eens niet, dus ik voel het eng, want ik de sweep op de gooi. Dat wel zo. Yes, zij staat toch? Trucje. Nou, ik vind dat ze veel te meer hebben. Dus ik in de touwtjes weer losmaken. Even niet stappen. En Nicky. Mijn vriendje. Is het aan het kussen? Goed gedaan. Goed gedaan.